Juist, en ook Takisha heb ik hier bij mij in de studio. En wat Takisha voor jou gaat doen, wat Takisha nu gaat neerzetten. Ongelooflijk, ik heb Takisha gezegd, zei ik in de zaak. Ik wil gewoon, brengen jullie me terug. Brengen jullie me terug in die Sranantaki vibe van toen. Want die Sranantaki van nu, gaan we een hele combinatie moeten maken van toen en nu. Dat is wat ik heb afgesproken met Takisha. En Takisha zegt van, hey Gilly, geef me die mic. Geef me die camera. Dus check it out. Takisha doet nu haar ding. Takisha, doe je ding. Hallo, mijn naam is Takisha Abel. Ik ben een Surinaamse zangeres. Voor mij ook danseres. Natuurlijk moet ik het nu combineren, zingen en dansen. Dus ik ben zangeres en danseres. Ik ben Surinaamse entertainer, ik ben moeder, ik ben een goede mattie, ik ben een lieve vrouw, naar mij zeggen. En ja, dat is het zo een beetje. Ik probeer wat te bereiken als Surinaamse vrouw in de muziekindustrie. Dus ik ben hier beland bij DJ Gilly, Big Up Sranantaki. Ik heb met hem een prachtige ervaring. Sinds ik muziek maak, dat is al om en bij 15 jaar. Heb ik om en bij gehoord van DJ Gilly Sranantaki. En toen ik rijp voor was, rond mijn 18e of 20ste, toen mocht ik bij hem te gast zijn. En hij was geweldig. Ik ben bezig geweest met Velaman op zijn Sranantaki mix, met Boeroeman op zijn Sranantaki mix, met zoveel Surinaamse artiesten. En de ervaringen zijn uitstekend. He is a love-up man, he knows what he wants, hij weet wat hij wil en hij gaat ervoor. En ik hoop dat ik dit jaar ook op zijn Sranantaki mix zal staan. Dus ja, kijk er naar uit. You are the one that I'm living for, and I will never ever leave you, Lord. The one that I'm living for, and I will never ever leave you. I am a daughter of a king, to him I will sing, my Lord, you're worthy to be praised. You're the one that I'm living for. God op de eerste plaats. Voor mij staat hij altijd op de eerste plaats. Ik weet niet van jullie, maar ik denk dat het tijd wordt. Isap toch? De dingen gaan een beetje fout in ons leven soms, Isabi. En ik denk dat als wij aan Gods kant staan, dat we de dingen die fout gaan beter kunnen oppakken. Weet je? Hunes pang nanga yuda sanga bad minds neki selem we teki opolani ali bishatu fugo lukusa de denki nanga taki den ati blakatara and de lagi u ati kring une lukusa mati wandoti mi bala abdi fenge mi up for me and mi na sabi suma fu de wanga wisi haiti an ganga do da fesi une swaki opolani. We zijn in 2019, een jaar die begin pas. En je weet, iedereen heeft goede voornemens aan het begin van het jaar. Ja, daar gaan we dit doen, daar gaan we dat doen. We moeten allemaal dat opbreken. Suriname is een klein land, ergens. En ik denk dat we toch hard moeten gaan werken, zodat we allemaal de koppen opsteken en Suriname naar buiten dragen. Dus, Opolani, bereik de limiet. The sky is not the limit. Maar doe wat. Vlieg en doe wat. Is dat het toch? Oh, ja, sanduyu. Ja, muaka teke samasani sanduyu. Batman e wiswas es refi fugudu. Opa rokotranga mi bala sanduyu. Aso so bluff, bluff, bluff. Amone by de ye wani Gucci nanga Nike anga mooi meid fuchela. Nooit mi shy roko, nooit mi shy hustle. Atapuku e jarusanga money man. Mama bali woi just raboy kabaroof. No denk taki ready, da denk kill no ready. Like black some the paki up a boost now steady. Yo suta you tapu nigga long like Freddy body. Do suti im stop fufu isabita. Oké. Boom! Ik heb jullie gezegd toch? Kijk, ze is heel mooi begonnen met haar gospel. Omdat Takisha altijd I give thanks. En dan laat ze jullie ook zien wat de andere kant van Takisha is. Is dat toch? En dat na precies zo Milo Basan. Bij jezelf, wees te alle tijden jezelf. Toen ik voor het eerst meedeed aan Sranantaki, mocht ik in een limousine. Maar de truitjes van Sranantaki mix aan, al die artiesten, Chachi, Lako, noem maar op, Kwasi. En ik weet nog, in die mix stond ik met I just see me bana you, me ready for you. I sign for furu, me gudu, and want you be my captain, name me. Many also complain, Charlene. You be my captain, name me.
many also complete alleen. Ik heb genoten en ik weet zeker dat jullie hebben genoten. Maar Takisha is nog niet klaar. Ze heeft ook een boodschap. Los van de Surinaamse nummers op één mix zetten, Sararantaki mix, doet DJ Gilly soms ook rhythms. De afgelopen tijd hebben jullie misschien niks gehoord, maar ik ben er groot getuige van dat hij toen het meest bezig was daarmee. Boy, if me abenboom door Sararantaki te doen met nodig bepaalde rhythm in Saranankong. Ja. No pas ik wat Sararantaki bij de wat of de wat rhythm. Of Sararantaki nou een rhythm, maar alleen na amoro biggie. Dus stede my bar rhythm disi dat die bri mina Sararantaki ag motoere. Van fasi, lobby ala de man, maar Sararantaki. Hou op man, Sararantaki man. Ja. Ik heb nog dit lied erop gezongen. Favoriet van velen, jammer genoeg is hij niet uitgedraaid. Maar hij staat nu op YouTube, dus als je wil, kun je hem bekijken. Vriendje boy, go dog, blijf van een jan zoetjes, maar hey dog. And I know he loves me, never leave my side. I know he loves me, always right on time. I know he loves me, never leave my side. I know he loves me, always right on time. Goed zo. Oké? Daar moet hij zijn. Oké. Tevreden? Ja. Zie je? Mooi. Nog een paar boy. And I know he loves me, never leave my side. I know he loves me, always right on time. I know he loves me, never leave my side. I know he loves me, always right on time. Yes man, big up yourself DJ Gilly, continue what you do. Hop one. Blue marks on my back and on my shoulder. Work continues and now I'm getting older. Too much hurt and pain, too much broken teeth.